Sabi? Can you just something in my neck? Must I feel it? It's really hot. You hot? Okay, sit up for mommy. Sit up. Ik krijg niet die pen niet. Ik moet hem nog iets zoeken, want ik zit hier niet met die lappie. Ik wil niet die, dan meen ik mos die ding van Reggie nie. Reggie is nog in die straat en op die spien. Hy was nou gewoon nog... Hy was nog kwaad, die tijd. Ja, dat awesome. Nee, die spien. Lijkt me my die goeders het nie so lekker uitgewerkt het. Ja. So nou is my man kwaad uit. Ja, so. Nou, wacht ek maar. Want toe sê ek om Phoebe, sy koors is verschrikkelijk. Ja, toen zei ik om dat nog Phoebe sy koors is verschrikkelijk. Die gaan met die kom.